Malaga is een van de grootste steden van Andalusië. In deze havenstad hangt een heerlijke sfeer tussen de monumentale gebouwen en op de mooie pleinen. Veel mensen, kunst, cultuur, echt genieten. Een standbeeld van een mijnwerker. Zit er ook leven in? Jazeker, kijk maar. Wat een leuk begin van de vakantie, gelijk zo'n sightseeing. De oude stad ligt rond de kathedraal. We nemen gelijk een kijkje. Over deze kathedraal valt nog iets bijzonders te vertellen. Daar komen we straks op terug. Op de vakantie. Proost. Proost. Malaga is een stad om terug te komen. Een paar dagen later gaan we zelf met de trein nog eens kijken. Malaga is de geboorteplaats van Picasso en hier staat dus ook een groot museum van. Bezoeken we vandaag de Alcazaba van Malaga, een indrukwekkend fort, gebouwd vanaf de 8e eeuw en ze hebben hier een paar honderd jaar over gedaan. Gebouwd op een oude Romeinse stad en het is echt hier een doolhof, een labyrint aan trappetjes en straatjes. En we gaan eens kijken of we de weg omhoog kunnen vinden. Ja, en gelukkig hebben we de weg naar boven gevonden. En wat een mooi uitzicht! Leuk om heel veel foto's te maken. Dat was een mooie wandeling door dit fort. We gaan weer naar buiten en dan zien we hier het amfitheater in 1951 ontdekt en helemaal opgegraven. Nou, hier zien jullie de kathedraal van Malaga. Daar kun je niet omheen. Een enorm gebouw hier.
gebouwd in, nou, vanaf 1528. Daar hebben ze heel lang over gedaan. Maar jullie zien ook dat een van de torens is niet af. Gestopt wegens geldgebrek. En zo hebben ze het maar gelaten. Nou, een leuke show hier van allemaal mooie schepen. Wauw. Toen we hier net langs liepen, zei ik juist, wat een wiebelboot. Maar ik moet er toch aan geloven, want een boottripje, dat hoort gewoon bij onze vakantie. We gaan straks Malaga vanaf het water bekijken. Covering a total distance of about 45 kilometers long and 50 meters deep, it's an excellent area for anchorage and fish breeding. There are wonderful. In de haven van Malaga zien we het grootste privéjacht ter wereld liggen, de Octopus. Eigendom van Paul Allen, medeoprichter van Microsoft. Leuk om te zien. We hebben er allemaal aan meebetaald. Dit boottochtje was echt de moeite waard. We zijn inmiddels weer op vasteland. We wandelen nog even door het mooie centrum, want er is genoeg te zien. Ja, en dan wordt het toch wel tijd voor weer een terrasje. Gracias por su visita. Mijn eerste regel in het Spaans. Nu Spaanse les gevolgd, hè? Dan kan ik volgend jaar nog wat meer zeggen. Wat een goed voornemen, Karin. Dat moet gaan lukken.